alles wat er was. De winterwonderwandeling editie 2025 in Nieuwvliet, of in de volksmond Sintepier, is in volle gang. Ik heb al van alles gezien hier, vuurwerkers, kerstmannen, er zijn verhalenvertellers bezig, het is fantastisch hier. De sfeer is mooi, prachtig verlichting, werkelijk een genot om te kijken. Life is good.